Hoi, ik ben Tom Lassing, beursbox.nl. Ik ga het hebben over de Russische economie, maar ik wil het dus niet de cijfers neerleggen, maar er gewoon eens over praten. Er staat namelijk overal aangegeven, de Russische economie groeit. En ik heb al vaker aangegeven, dat is onzin. Die economie groeit niet. Als cijfers zeggen dat die economie groeit, dan is dat op zijn minst vreemd. Want de economie in Rusland is een oorlogseconomie. En die brengt dus geen welvaart. Dus wat is dan economische groei? De economie in Rusland maakt nog wel. Hè. De landbouw levert nog op en er is nog diensten zijn. Hè. Dus er is wel een economie. Alleen wat er dan nog gemaakt wordt is met name oorlogsspul. En dat wordt kapotgeschoten in Oekraïne. Dus de welvaart van de mensen neemt zienderoog af. Maar de welvaart, de rijkdom van het land neemt ook gigantisch af. Want bedenk eens, hoe ongelooflijk veel materieel is al verloren gegaan. Marineschepen, tanks, gevechtsvoertuigen, mensen, de olieraffinaderijen. Nou, gigantische hoeveelheden voedsel en dergelijke die nodig waren en munitie die nodig waren in de oorlog. Allemaal verloren gegaan, allemaal gebruikt en kapotgeschoten. Dat is allemaal waarde die vervlogen is. Dat was een waarde van de samenleving. En je kan je afvragen, ja, wat is dan de waarde van 10.000 tanks in de opslag? Ja, nou ja, ze hadden ze nog wel, nu niet meer. En nu zijn de tanks in de opslag vrijwel op. Dus op het moment dat Rusland zegt, ja, we willen wel weer heel veel voorraad hebben, zullen ze dat allemaal moeten gaan maken. Dus dat moet allemaal weer de kostenpost in. En daarom kan je er gewoon niet van spreken dat de economie in Rusland groeit als we kijken naar welvaartsgroei. Als we kijken naar productie, puur productie, waarvoor het is, ja, het zou kunnen. Ik denk niet dat het zo is, maar het zou kunnen. Vroeger werd er vooral veel in elkaar gezet in Rusland, want echt een maakproductie hadden ze niet zoveel meer. Het was met name in elkaar zetten van losse onderdelen die ze in het buitenland kochten. Rusland heeft last van de Hollandse ziekte en dat is, je bent rijk, je hebt gas- en olieinkomsten, dat had Nederland ook, met name gasinkomsten. En dan koop je gewoon de spullen in het buitenland. Dan gaat je maakindustrie volledig door kapot. Nou, dat is in Rusland ook gebeurd. En ja, ze deden dus niets anders dan spullen in elkaar zetten. Heel veel bedrijven, denk aan IKEA, maakten heel veel omzet door het naar Rusland toe te brengen en het daar te verkopen. IKEA is er niet meer. Ook bedrijven als McDonald's en dergelijke stuurden ongelooflijk veel materiaal daar naartoe. Daar werd het gebakken en verkocht. Dat gebeurt dus niet meer. Wat er nu dus is, dat is dan in Rusland zelf. Maar ja goed, daar is veel minder, want mensen hebben gewoon veel minder, want de roebel wordt steeds minder waard. Want, olie en gas in Rusland zelf wordt ook al duurder. Maar die samenleving in zijn geheel, die holt dus achteruit qua rijkdom, puur omdat er zo ongelooflijk veel verloren gaat. En er is geen geld meer voor infrastructuur, er is geen geld meer voor onderwijs, voor gezondheidszorg. Daar wordt allemaal op beknibbeld, want het moet allemaal naar de productie voor oorlogsmaterieel, munitie en wapens, die vervolgens dan weer verbruikt worden in een oorlog, dus die niets bijdragen. De oorlog in Oekraïne, als die, ja, zoals die nu loopt, hier zo zou blijven, dan schiet Rusland er niks mee op. Er is geen waarde te halen met wat ze nu hebben veroverd in Oekraïne. Voordat dat zijn waarde gaat opleveren, moet er enorm veel in geïnvesteerd worden, want ten eerste zijn er heel veel mensen omgekomen in het bezette gedeelte, want de Russen hebben namelijk die mannen die in dienst konden gedwongen om in dienst te gaan van de Russen. Het tweede is, er ontzettend veel is er vernietigd. Met name daar waar gevochten is dat natuurlijk het geval. Er zijn hele steden gewoon voor de aardbodem verdwenen en vooral ook veel dorpen. Maar heel dat bezette gedeelte is ontvolkt, want er zijn heel veel mensen gewoon gevlucht. Gevlucht naar of Rusland, of naar Oekraïne, of naar West-Europa. Maar die delen die bezet zijn, zijn dus gewoon ontvolkt. En voordat je dat weer zodanig hebt dat daar dus een waarde uit terugkomt, zijn we gewoon makkelijk, als Rusland het blijft bezetten, 20 jaar verder. Dus er is geen waardecreatie op dit moment. Ja, dan kan je nog steeds ook hebben, zij je zegt, ja, maar de economie groeit. Nou, deels is het ook gewoon bedrog. Want de Russische managers, die hebben een opdracht, er moet zoveel
groei zijn. En ja, dus geven ze dat maar op. Want als je dat niet doet, ja, dan word je vervangen of erger nog, je valt uit een hoog raam. Dus je gaat maar meeliegen met de rest. En dat zijn cijfers waar bijvoorbeeld het IMF mee worstelt. Van ja, we krijgen dat. De economie van Rusland is 3% gegroeid. Ja, het is gewoon waanzin, maar ja, je neemt het maar gewoon over. Maar dan moet je je afvragen, wat is dan die groei? En die groei is er gewoon simpelweg niet, omdat het dus heel slecht gaat. Nou, voor wie dan zegt, ja, en Oekraïne dan? Oekraïne is failliet. Oekraïne heeft helemaal niks meer, kan alleen maar overleven dankzij geld uit andere landen. Laat dat duidelijk zijn. Dus daar is even de discussie niet. Rusland is de aanvallende partij, is de agressor in deze. Rusland is die wereldmacht. Nou, die wereldmacht is zichzelf dus op een gigantische wijze aan het uithollen. En dit kan dus eigenlijk Rusland alleen maar verder achterop zetten. En ja, we zien nu dat een China Rusland eigenlijk niet meer zo heel serieus neemt. En zich dus ook mogelijk af gaat vragen, hoe lang gaan we dit nog volhouden. Maar zolang China er geld aan verdient, zal het China was zijn of Rusland nou wint of verliest. Als ze geld verdienen, dan is dat goed. Maar ik denk dat Xi, de dictator van China, niet blij is met hoe het nu gaat met Rusland. Hij was niet blij met het starten van die oorlog, dat is één. Hij zou ook niet blij zijn als Rusland keihard had gewonnen. Want dat zou dan betekend hebben dat hij de macht die hij wil hebben moet delen met Rusland en met Amerika. Maar hij is ook niet blij wat er nu gebeurt. Want wat er nu gebeurt is dat China er buiten staat. Oké, dat is prima, die kan wel geld verdienen. Maar Amerika wordt zoveel krachtiger omdat die wapens van Rusland blijken niet zo denderend goed te zijn. Die van Amerika blijken dat wel te zijn. Dus de vraag naar wapens zal met name richting Amerika gaan. En Amerika is nu gigantisch aan het ontwikkelen. Want ja, er is een vraag naar en ze willen technologisch vooruit blijven. En dus zie je sprongen gemaakt worden in Amerika. Dat is niet wat China op zit te wachten. Die hadden dat liever niet gehad. Dus ja, die relatie tussen China en Rusland wordt er niet beter op vanwege het feit dat Xi deze oorlog helemaal niet wilde. Ook niet omdat hij zelf een oorlog wil starten bij Taiwan. En hij heeft al verschillende keren aangegeven, voor 2027 moet opgelost zijn. Dan moet hij wel beginnen. Dus dan is het in 2025 of 2026 moet er wat gaan gebeuren als hij in 2027 de zaak afgerond wil hebben. Of hij moet hopen dat hij dat in een paar weken regelt. Maar op dit moment ziet het er gewoon heel slecht uit. Want het Westen is de munitie- en wapenproductie aan het opvoeren. Ja, dat is niet gunstig voor een China. Want die weet dan ook, als wij over 3 jaar gaan aanvallen, dan is het Westen op maximale productie, veel hoger als dat nu is. Dat is niet een moment voor China om dan te zeggen van, en nu ga ik aanvallen. Die had veel liever gehad dat het Westen nog in slaap was. En dat ze dan Taiwan hebben veroverd en het Westen alleen nog maar kan zeggen, ja, dat is niet wat wij wilden, maar we kunnen er nu niks meer aan veranderen. Vandaar dus dat die relatie tussen Rusland en China nou behoorlijk gestrest is. En Poetin dus graag naar China komt om dan weer een beetje te masseren. Maar het is geen liefdevolle relatie tussen die twee landen. En ja, dat komt omdat Rusland in feite de plannen van China volledig doorkruist heeft. En daar zaten ze niet op te wachten. Daarnaast is China nog steeds aan het kijken naar delen van Siberië die ooit Chinees waren. En waar ze echt wel heel veel trek in hebben. Hoe ga je dat dan doen? Nou, het liefst zodanig dat die delen van dat land, wat nu Rusland is, uit zichzelf zeggen, wij willen gewoon bij China horen. Nou, daar is China nu al mee aan het werk, door daar vriendschappelijke banden mee aan te knopen, door die grens daar open te stellen. Eigenlijk het zo goed mogelijk te maken dat die handel met dat deel van Rusland zo goed mogelijk verloopt, zodat die mensen ook graag bij China willen horen, omdat het een economische voorspoed geeft. En ja, nou, dat is een lange termijn verhaal. China is een lange termijn verhaal, maar dat is natuurlijk wel de manier waarop je dat doet, zonder dat je een oorlog creëert. Dus op het moment dat China ziet dat Rusland enorm zwak is, dan zal het mogelijk wat meer gaan pushen richting die delen van Rusland. Van joh, zou je niet bij China willen horen? Zou je je niet afscheiden van het Russische Rijk? En gewoon dan zeggen van wij willen nu bij China horen. En op het moment dat dat gebeurt,
ja, dan is Rusland mogelijk zo zwak dat het daar dan niets tegen kan doen. En ik denk dat een China daar naartoe aan het werken is. Ik zie ook niet snel gebeuren dat China echt veel wapens gaat sturen naar Rusland, omdat die wapens in de toekomst ook tegen China gebruikt kunnen worden. En ik denk dat ze dat ook toch niet willen. Maar dat is mijn inschatting. Jij kan het anders zien. Je moet natuurlijk je eigen politieke visie op dit verhaal hebben. Maar zo zie ik het. Ik denk, ik zal het in ieder geval even weergeven. Dan kan je er naar kijken. Het is geen absolute waarheid. Zo wil ik het niet brengen. Maar zo zie ik het. Ik hoop dat je het een goede video vond. Als het zo is, geef een duim. Heb je nog geen abonnement op dit kanaal? Abonneer je dan. Druk dan ook op het belletje. Dan krijg je notificatie als ik een volgende video gemaakt heb. Ga ook naar www.beursbox.nl. Schrijf daarin op de gratis nieuwsbrief. Dank voor het kijken. Tot de volgende keer. Houdoe.